Ambassadeur Sigelien Burleson biedt geloofsbrieven aan bij Europese Unie. Ambassadeur Sigelien Burleson is nu officieel als Surinamers vertegenwoordiger bij de Europese Unie. Daartoe heeft zij op 16 juli jongsleden haar geloofsbrieven aan bij EU-president Donald Tusk. Tijdens de ontmoeting werden de goede betrekkingen tussen Suriname en de EU door beide functionarissen onderstreept. Over diverse onderwerpen die voor Suriname belangrijk zijn, is van gedachten gewisseld. Tijdens het kort onderhoud is onder meer gesproken over de lopende post-Cotonou-besprekingen in ACP-EU-verband. Het vervolg van dit bericht kunt u lezen op www.deboodschap.today. De boodschap.today.